Trainen met Elsie, dag 4. We zijn alweer halverwege de week. En jullie treffen mij precies in mijn ochtendritueel. Namelijk dat ik hier lekker op mijn balkonnetje zit. Het is nu 8:30 ochtends. En na mijn eerste sessie ga ik altijd lekker uitgebreid ontbijten en een koffietje drinken. Voordat ik weer naar mijn slaapkamer ga om bij te komen en te rusten voor de komende sessies van vandaag. Ik ben vandaag weer in het zwembad begonnen. Zoals jullie gisteren hebben verteld, zit ik midden in een zwemblok. En zijn we vanochtend dus weer gestart met een zwemtraining. Die vanochtend bestond uit verschillende 300 meters. Afwisselend 300 meter mat en 300 meter easy om te herstellen. En vanmiddag heb ik nog een andere zwemtraining staan. Dus ik denk dat ik echt met gigantische schouders terug ga komen naar Nederland. En voorafgaand aan die tweede training heb ik nog een fietstraining op de turbo staan. Wat vandaag een krachttraining is. Dus zo ziet mijn donderdag eruit. De vragen die ik ga beantwoorden vandaag zijn er 5. We beginnen met een vraag van Cindy Brusset. Zij vraagt zich af wat mijn eerstvolgende race is. Want ze vindt het leuk om mij via de Athlete Tracker te volgen. Cindy, ik vind het onwijs leuk dat je mij wil volgen. En alle support is altijd meer dan welkom. Ik kan je daar alleen nu nog niet zoveel over zeggen, omdat mijn planning nog niet bekend is. Ik maak deze altijd in overleg met mijn coach. En op dit moment ligt de focus echt op het trainen. Als we denken dat ik klaar ben voor een race, dan gaan we een passende uitzoeken. En zal ik jullie daar zo snel mogelijk over informeren. Want ik zou het heel tof vinden om die support te krijgen vanuit Nederland. Een vraag van Bram Matson, wat ook een beetje met planning te maken heeft. Van waar ik mezelf over 5 jaar zie staan, op sportief en op privégebied. Dat is eigenlijk een hele lastige vraag voor mij en ook eigenlijk één groot vraagteken voor mij. De komende tijd ben ik in ieder geval nog lekker bezig met triathlon en zit ik deze komende tijd nog in Australië. Waarschijnlijk in de zomermaanden weer in St. Moritz in Zwitserland. En zolang ik er plezier in heb en ervan geniet en ook het idee heb dat ik op competitieve niveau met triathlon bezig kan zijn, dan zien jullie mij voorlopig nog als professioneel triatleet en laat ik mijn baan in het ziekenhuis nog eventjes rusten. Maar hoe lang dat zal zijn, dat gaat de tijd leren. Dan een vraag van Marlies Beerop. Marlies zegt van ja, ik zie jou regelmatig met blikjes Red Bull. En drink je dat ook echt, ondanks alle negatieve berichten over mogelijk slechte gevolgen voor de gezondheid? Ja, Marlies, ik drink dat echt. En 1, omdat ik het gewoon een lekker drankje vind. En 2, omdat ik het echt zie als een functioneel drankje. En drink ik niet meer dan 1 blikje per dag. En doe ik dat ook echt in combinatie met mijn trainingen. Dus bijvoorbeeld als ik aan het eind van de dag nog een training heb staan en ik eigenlijk al echt wel een beetje moe ben en graag wil rusten. Dan drink ik een blikje om nog net eventjes die boost te krijgen om aan mijn training te beginnen. Of juist tijdens mijn training om mijn training te volbrengen. En als arts zijnde denk ik ook dat als je op die manier dat drankje drinkt, dat het geen negatieve effecten voor je gezondheid zal hebben. Dan een vraag van Marco Akershoek. Marco die heeft het over mijn mooie Fusion top. Dat is deze top die ik aan had tijdens mijn race in Almere. Hij zegt van ja, smaakt dat naar meer, naar samenwerking. Nou, het was een onwijs fijne top om in te racen tijdens Almere. Want het was nog in de ochtend nog een beetje koud. Dus ik vond het fijn om lange mouwen aan te hebben. Of het een samenwerking met Fusion gaat worden, dat weet ik niet. Voor mij is het van belang dat ik een team om me heen heb waar ik echt in geloof. En dat het mensen zijn die mij, of partijen zijn die mij ook echt verder kunnen helpen in het bereiken van mijn doelen. Maar dat ik tegelijkertijd die partijen ook kan helpen in het nastreven van hun doelen. En daarin is gevoel uiteindelijk ook echt het belangrijkste voor mij. Dus als Fusion mogelijkheden ziet, dan mogen ze absoluut met mij contact opnemen. Dan kunnen we altijd kijken. De laatste vraag van vandaag is van triathlon zelf. In de afgelopen 2 vlogs heb ik duidelijk laten weten dat ik het heel leuk vind om op die turbo mijn trainingen te doen. Lekker muziekje op en gaan. En verkies ik dit nou boven het fietsen op de weg? Het is voor mij met name echt de combinatie van. Dus het fietsen op die turbo en het buitenfietsen op de weg. Wat ik het heel fijn vind aan het fietsen op de turbo is dat ik mezelf echt, wat ik gisteren ook zei, kan afsluiten van die buitenwereld. En als je buiten aan het fietsen bent, dan is het lichamelijk, kost het natuurlijk energie, maar is het daarnaast mentaal ook echt uitputtend. Omdat je de hele tijd gefocust moet zijn op het verkeer en andere prikkels. En als ik op die turbo zit, dan kan ik mezelf lichamelijk helemaal uitputten. Maar is het bijna mentaal een soort van mediteren voor mij, omdat ik gewoon helemaal in die trance zit.
Dus dat vind ik heel fijn. Het is ook een stukje gemakzucht. Dat het net even wat makkelijker is om die fiets op de turbo te zetten. Dan dat ik mezelf helemaal klaar moet maken om de weg op te gaan. En juist omdat ik zoveel train, is dat praktisch af en toe ook wel makkelijk. Maar het is zeker de combinatie van. Want het buitenfietsen hier in Australië is ook zeker geen straf. En ja, is het mooi dat ik dat met elkaar kan combineren. Goed, dit was de donderdag. Trainen met Elsie, deel 4. Ik zie jullie morgen weer. En dan zien jullie mij deze week nog met 3 andere filmpjes komen. Dus heb een goede dag vandaag. Doei doeg!